We hebben er dit voorjaar relatief lang op moeten wachten, maar eindelijk is het daar. Van dat mooie lenteweer met temperaturen rond 20 graden tijdens deze woensdag. Maar donderdag komt er nog een klein schepje bovenop. Kan het in het uiterste zuiden van het land zelfs 24 graden worden. Dus nou, wij doen een klein vreugdedansje met dat mooie weer. Maar deze koeien deden lekker met ons mee. We waren ook hartstikke blij dat ze weer naar buiten konden met dat mooie weer. Nou, de temperatuur gaat dus wat oplopen. En daarbij moeten we ook rekening gaan houden met wat buien. En ook de onweerskans gaat toenemen met die hogere temperaturen. Maar die temperatuur is niet alleen de enige factor waarom we met onweer rekening moeten houden. Want daar komt nog iets bij kijken. En dat is de dynamiek die zich wat hoger in de atmosfeer afspeelt. We hebben natuurlijk op 10 kilometer hoogte met de straalstroom te maken. Dat is echt de aanjager van ons weer. Stormen komen daardoor tot ontwikkeling. En het zorgt ook voor de scheiding tussen juist koude lucht in het noorden en zachte lucht in het zuiden. Maar er gaat de komende 24 tot 48 uur nog iets met die straalstroom gebeuren. En als we dat even in wat meer detail gaan bekijken, dan zien we dat er donderdagavond, maar ook vrijdag overdag, een beetje een versmalling van de straalstroom boven ons land komt te liggen. En dat wordt in de weerkunde ook wel een jet streak genoemd. De straalstroom heet dan de jet stream, dus dat lijkt natuurlijk wel een beetje op elkaar. En zo'n versmalling zorgt ervoor dat de wind wat in kracht toeneemt. En dan zijn er eigenlijk twee gebieden om die jet streak aan te wijzen die extra gevoelig zijn voor het triggeren van buien. En dat noemen we de rechteringang en de linkeruitgang. En daar is ook een mooi ezelsbruggetje voor. Rilu, rechteringang, linkeruitgang. En die rechteringang die bevindt zich ongeveer hier ter hoogte van Parijs. En die linkeruitgang die bevindt zich dan wat meer in de buurt van de Noordzee. En dat zijn die twee aandachtsgebieden waar die buien wat makkelijker tot ontwikkeling komen. En het is vrij complex om uit te leggen, maar heel simpel gezegd, hoger in de atmosfeer stroomt er juist lucht weg. En dat moet van onderaf moet dat aangezogen worden. En in die stijgende luchtstromen, daar komen dan natuurlijk makkelijk die buien tot ontwikkeling. Nou, dat is dus weggelegd voor de komende 24 tot 48 uur ongeveer. Ook op zondag komen er nog wel wat onweersbuien voor door die dynamiek ook wat hoger in de atmosfeer. Maar als we dan even gaan kijken hoe dat verderop in de termijn zich gaat ontwikkelen, dan valt op dat de energie weer een klein beetje uit die straalstroom gaat en dat we eigenlijk pas na het weekend wat meer echt die westelijke circulatie erin zien komen. Dat er heel duidelijk weer storingen vanaf de Atlantische Oceaan met die straalstroom worden meegevoerd. Nou, dat is alvast een kleine teaser voor wat er verderop nog gaat komen. Eerst nog eens even naar die wat kortere termijn kijken. Want momenteel bevinden we ons ook nog een beetje op het strijdtoneel tussen wat koudere lucht en wat zachtere lucht. Boven Scandinavië ligt een hoge drukgebied. Dat zorgt natuurlijk voor heel stabiel weer. Maar de stroming om dat hoge drukgebied is met de klok mee. En dat zorgt er toch voor dat de relatief frisse, polaire lucht met een weer oostelijke wind onze kant op komt. Terwijl juist op de Atlantische Oceaan die lage drukgebieden, die zorgen juist wat meer voor de aanvoer van lucht vanuit de tropen, subtropen. En dat is natuurlijk een veel zachtere luchtsoort en zorgt voor hogere temperaturen. Dus wij bevinden ons net een beetje op het strijdtoneel tussen die twee luchtsoorten. En het is natuurlijk even de vraag welke van de twee aan de winnende hand gaat komen. Nou, en dit luchtdrukpatroon, dat is ook heel mooi terug te herkennen in de bovenlucht. Dan ga ik even een klein stapje maken. En dan zien we ook heel duidelijk die koude lucht hierboven Scandinavië, het noordoosten van Europa. En juist die lage drukgebieden met die aanvoer van zachte lucht vanuit het zuiden. En in Frankrijk zie je ook al heel duidelijk terugkomen dat het daar behoorlijk zacht is voor de tijd van het jaar. En wij bevinden ons net op dat grensgebied. Nou, als we dan even gaan kijken hoe die luchtdrukontwikkeling eruit ziet de komende dagen, dan valt op dat dat hoge drukgebied geleidelijk een beetje zijn invloed gaat verliezen. En dan komen er hier randstoringen tot ontwikkeling aan de flank van dat lage drukgebied. Gaat ervoor zorgen dat we een wisselvallig weekend hebben, met dus kans op onweer daarbij. En dan na het weekend, dan komt die westelijke stroming erin. Eigenlijk continu een komen en gaan van regengebieden. En we zien wel dat het Azorenhoofd
hoge drukgebied. Die doet wel verwoede pogingen om een uitloper onze kant op te creëren. En die uitloper, ja, die komt natuurlijk niet heel erg ver. En dat zorgt ervoor dat eigenlijk aan de noordflank van dat Azorenhoog die westelijke stroming het gewoon voor het zeggen heeft. Bestaat wel een kans van ongeveer 30-40% dat die uitloper van dat Azorenhoog er wel in slaagt om wat noordelijker te komen. En dan krijgen wij wel weer met droger en zonniger weer te maken. Maar in het merendeel van de berekeningen gaat dat Azorenhoog niet zo ver komen. Blijft die uitloper beperkt tot het westen van Frankrijk en zitten wij gewoon volop in de wisselvalligheid. Nou, als we dan nog heel even kijken hoe dat er aan de temperatuur dan uitziet. Eerst die koude lucht hier wordt teruggedrongen naar het noorden. Die zuidwestelijke westelijke stroming komt erin. Iets wat hogere temperaturen, maar wel dus vooral met heel erg veel wisselvalligheid. En af en toe ook nog wel wat koudere lucht, want dat wordt natuurlijk met die westcirculatie om die lage drukgebieden heen aangevoerd. En dat is van oorsprong natuurlijk wel polaire lucht, maar dat komt dan via een hele grote omweg pas bij ons in de buurt. Dus dat zorgt een beetje voor temperaturen rond of net iets onder het langjarig gemiddelde. Nou, in de temperatuurpluim ziet dat er zo uit. Eerst zitten we nog met dat mooie lenteweer. 20 graden of net iets meer nog op de donderdag. Daarna stabiliseert het een beetje. Hebben we vrijdag en vooral ook zondag met regen en onweersbuien te maken. Maar daarna komt die westelijke stroming erin. Die polaire lucht die dus om die lage drukgebieden heen een behoorlijke omweg heeft afgelegd. Maar dat zorgt wel voor een dipje van de temperatuur. Komen we een beetje rond die 15 tot 18 graden uit. Soms net ietsje daaronder. Zijn hele normale temperaturen voor begin mei. En ook op de langere termijn zit er niet echt een sprong of juist een duikeling van de temperaturen. Dus we blijven met die westelijke, zuidwestelijke stroming een beetje rond dat gemiddelde hangen. Nou, ik noemde net al even die 30-40% kans op droger en zonniger weer. Ja, in het geval dat dat scenario uitkomt, dan gaat de temperatuur natuurlijk wel wat oplopen. En dat zijn echt de hoogste uitschieters in de pluim die rekening houden met dat scenario. Maar ja, die westelijke stroming is aan de winnende hand en dat zorgt gewoon voor een hoop wisselvalligheid. Donderdag is het nog droog met in het zuiden van het land dus die 24 graden. Vrijdag hebben we met regen en onweersbuien te maken. Ook zondag nog kans op buien. En in de nieuwe week dus een komen en gaan van lage drukgebieden met dagelijks wel kans op langere tijd regen of een paar buien. Dus die wisselvalligheid keert helaas terug op relatief korte termijn.